Kijk. Oké, Münstergelijn. De vastelovend is hier begonnen. Dat is niet pas over 2 weken. Hier is het gewoon al helemaal volle bak aan de gang. Wij hebben officieel nog 1 nummerke op ons lijstje staan voor Ali. En dan gaan we afsluiten. Volgens mij hebben we nog een fantastisch programma. Ik heb dat helemaal goed. Dan loopt hier wel los. Ja, maar voordat we gaan afsluiten, ga ik hier even aan het werk. En dat doen we als volgt. Even alle handjes in de lucht. Waar zien alle handjes? We zien die handjes! Ja? Handjes. Zo gaan we. Handjes. Wij gaan klappen. Klap. Wij zingen. Ja, na. Ja, na. Ja, na. Ja, na. Oké, dames en heren, hebben jullie nog een beetje hoor? Langzaamaan is het leven ontwaakt. Mijn hart springt zich snel een slag vooruit. Het piet en het kraakt, maar ik weet u wat. Er is niets die mijn hou nog wel doet. Wij zingen! Er is maar één ding dat moet alles ooit niet behalen. De rest kan allemaal wel goed. En als ik eigen lot op de orde voor je man te dalen, kom ik er gewoon voor je moed. Hier is waar zit je leuk. Alles weer, het is vastelovend, nu het geluk. Er is maar één ding dat moet alles ooit niet behalen. De rest kan allemaal wel. En we zwijven je handjes. Mijn toast wil alweer door de tap komen. Dit putje ooien met mijn tong op de schoen. Schud niks handen en opstaan, wil niks overslaan. Toch hier denk je goed wat ik wil doen. Limburg, maak op het terug. Er is maar één ding dat moet alles ooit niet behalen. De rest kan allemaal wel goed. En als ik eigen lot op worden voor je wat betalen, kom ik er gewoon voor je moed. Hier is waar zit je terug. Alles weer, het is vastelovend, nu het geluk. Er is maar één ding dat moet alles ooit niet behalen. De rest kan allemaal wel goed. Zakken, vul de handen met z'n kieën. Zak. Münstergelijn, ik wil minstens 50% lichtjes door de knieën zien. Zak. En dan gaan we dadelijk even alles eruit gooien. Zo denk ik 3 dagen. Ik heb weer het ieder jaar opneemt. Alle opgespaarde oil kunt weer.